Een saus gongenmenu op de Waas dit midden. Het klinkt net als een standaard lunch. Gewoon restaurants pakken gruts uit noods om 8 uur al dichtmatten. Chefkok Michael Roest van de Waard in Dokkum wil de lunchcultuur uit landen als Italië en Frankrijk naar Friesland helpen. Maar past dat royaal lunchen wel bij de nuchtere Fries? Mensen die het van lekker eten houden, sowieso, ja, denk ik wel. Zo'n exclusief, ik kan me alleen niet skillen, exclusief, luxe of wat dan ook. Ik hou gewoon van lekker eten, dat is het belangrijkste. Dus de gasten die ben ik gewend om lekker tot zien, al tot tafel en dat kennen we net. Dus ja, dan kan je misschien beter wel de kier naar varkens kouwen en toch nog een leuke duivenmaatje. De nieuwste coronamaatregels dwingen ondernemers op nij tot creativiteit. Net zomaar een broodje gezond dus. Roest pakt het gruts aan. Hij serveert verrassingsmenu's bij bijpassende wien. 3 gangen menu, een 4 gangen menu, 5 of 6 gangen menu. Hetzelfde als je in een opinionne krijgt, maar dan wat ijs. Dus een mooie voorgerechtje van bijvoorbeeld mijn koekjes. Ik gebruik een prutte ingrediënten van de regio. Het is nevens Roest net de bedoeling dat de lunch het diner vervangt. De chefkok zocht het liefst dat hij weer de hele jonge iepen mee. Het zal net heel makkelijk wezen, maar niks ervan is natuurlijk echt een optie. Dus ja, een beetje creatief blijven wij proberen. Ik hoop dat het loskomt.